Dat ben ik toch? Ah, oké, vooruit. Die kan schikken. Ah, die kan echt schikken. Oeh joh. Dit is een ton. Nou, ik kijk naar kanarie. Dat was wel even En een koeie. Dat is een flink beestje. Zo. Jullie zijn zo Ik heb het grootste ei uit mijn leven gezien, Rob. Wat was de eerste keer? Zo'n ei, dat heb Ja? ik nog nooit gezien in mijn leven. Dat gebeurt nog wel een keer hoor. Er zaten 2 dooiers in. Ja. Mijn mama dacht dat er 2 dooiers in. Maar je hebt heel vaak dus dubbel dooien zijn. Kijk, dat is allemaal uit hetzelfde kippenkot. Maar kijk hier, kijk hier. Ja. Sport ook erbij doen. Dat ging echt de moeilijkste zijn van allemaal. En je bent het kant. Goed hè?
gras brengen. Ja. Recht voor het wild staan. Het is een meisje. Waar ze niet naartoe gaat, komt geen hengstwijn, hè? Nee. Maar het kan zijn dat als we hier oude merries zouden weiden, omdat ze versterft, of als die oud genoeg zijn, die wel naar een andere toe brengen als kweekmerrie. Ja. Daarom houden we nu een aantal jonge merries door. Ja, liggen stokken, maar ze kunnen al heel veel verouderd. Ja. Om dan op termijn Ja. verjonging te hebben met ander gebloed. Peter kan niet. Oh, ik heb al echt diep in de modder gezeten, ja. Dat is toch niet. Dan weet je dan daar maar een kleine ruimte. Maar we gaan het heel rustig doen. We gaan ze proberen zo weinig mogelijk op te lagen. Daar lag ik al wel bijna. Dat denk ik geen stand krijgen. Want als die zo bang zijn. Ja, nu moet het gaan. De afspraken. Allee meisjes. Nu moet het gaan. Linker, kom aan, kom aan. Lekker stro. Niet